Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon. In Jippes topjobbers dus de spannende beroepen. Misschien zit er wel gat voor dichtbij. Kijk maar naar Jippe Tippe Topjobbers. Zo jongens en meisjes, vandaag gaan we in Jippes Topjobbers eens kijken naar een basisschool. En dit is basisschool De Bolleberg in Balder. En ik ga hier eens kijken wie het is om juf te worden. Want hier hebben ze heel erg leuke juffen, heb ik gehuurd. Kom maar even met me met. Hallo juffrouw. Hallo jongens en meisjes. Hoi Jippe. Ja, ik wil het meer weten over het beroep van een juffrouw. En daarom ben ik hier eens komen kijken. Stel jezelf eens even voor, juffrouw Wimbestig. Ik ben juffrouw Ank en ik werk hier op deze school. En ik ben een juffrouw in groep 6. En is dit een leuke groep, juffrouw? Ah, dat is een keileuke groep met hele lieve kindjes. Ja, vertel eens over die werk, juffrouw. Nou, mijn werk is eigenlijk de hele dag lesgeven. Hè? En het is natuurlijk al heel wisselend. We geven rekenen, taal en lezen en schrijven. Maar we doen natuurlijk ook andere vakken zoals aardrijkskunde. En dan gaan we van alles over Nederland leren. Of geschiedenis met de middeleeuwen, met de kastelen en de ridders. Maar natuurlijk doen we ook creatieve dingen. Zoals muziek en gym en tekenen en het knutselen. Kijk maar eens rond in de klas, dan zien ze van alles hangen wat ze gemaakt hebben. Ja, ik sta nu even bij een vriendinnetje en dat is Anouk. Anouk, ja, die juf Ank die kan ons wel van alles vertellen. Maar is dat ook een leuke juffrouw of is dat een superleuke juffrouw? Ze is een superleuke juffrouw. Ze kan heel goed lesgeven. Ze is heel goed in geschiedenis en aardrijkskunde lesgeven. Bij geschiedenis kan ze heel goed vertellen over de middeleeuwen en zo en over de ridders. En bij aardrijkskunde kan ze heel goed vertellen over de kaarten en zo. Dankjewel. Dus ik ben stagiair hier. Stel ik eens even voor, Wim Bustig. Ja, ik ben Pauline en ik loop in stage. Ja, waarom heb je gekozen voor het beroep van juffrouw? Ja, ik vind een beroep juffrouw leuk. Ik kan gezellig met kinderen werken, ik kan de kinderen wat leren. En we doen niet alleen leren natuurlijk, we doen ook leuke dingen. We zijn bijvoorbeeld vorige week nog op schoolreisje geweest. Zeg juffrouw Pauline, ik heb nog een ander vraagje. Vertel eens over die opleidingen. Waar ben je naar school geweest? Nou, ik heb net zoals de kinderen heb ik op de basisschool gezeten. Daarna ben ik naar de middelbare school gegaan. Heb ik de HAVO gedaan, zoals dat door het. En nu doe ik de PABO. En dan ben ik dus voor juffrouw in het leren. Ik moet nog 1 jaar, dat duurt in totaal 4 jaar. Zeg jongens, is dit een leuke stagiaire? Ja! Hey man, kijk, moet ik het vragen? Stil, ze zijn met de les bezig. Oh ja, ja, hey, die juffrouw Pauline, die stagiair, vindt zich die een leuke? Ja, heel leuk. Duidt hij het goed? Ja, heel goed. Volgens mij was hij een beetje verliefd, of niet? Heel klein beetje wel. Zo, kleine mevrouw, stel ik eens even voor, Wim Bustig. Ik ben Denise. Ja, Denise, leuke naam hier. Wat wil Stig later worden? Juffrouw. Juffrouw, oh gezellig. Waarom wil zich juf worden dan? Omdat ik het altijd gezellig in de klas vind. En op het bord schrijven vind ik leuk. En alle lessen zijn leuk. Oh, maar du kunt pech hebben. Stel je voor dat ze vervelende kinderen in de klas hebt, wat dan hè? Dan ben ik gewoon streng. Streng? Zo'n klein meisje sticht je toch niet streng zien? Mooi wel. Ja, jongens en meisjes van groep 6 van de Bolleberg. Ik vond het ontzettend gezellig bij jullie. Ik ben weer een stukje wijzer geworden. Maar juffen ook hartstikke bedankt. Maar Ankie, ik heb zijn arm in het gips. Wat heb ze eigenlijk gedaan? Ik ben van het weefbord gevallen. Ja, dan moet ze goed kijken dat ze niet nog een keer valt. Want dan hebben ze alle 2 armen in het gips. Maar ja, nogmaals bedankt. En ik weet het nu heel zeker. Ik wil ook juf worden. Ja, maar dat geeft toch helemaal niet, Jippe? Ja, wat doet je wel niet? Ik weet echt niet wat ik worden kan. Tandarts, politie, brandweerman. Zoveel dingen kent ze doen. Rapper, voetballer of kloon.